wordt echt een intensieve strijd met de vijand. Er is genoeg vijand op het doel. Onze opdracht is het voorbereiden en uitvoeren van een air assault op object Palladium. Globaal is dat we hier een klein stukje noord gaan verzamelen voor de chalk check-in. Dan worden we opgepikt met de helis. Gaan we vliegen naar de DOP 3.0. Verplaatsen over deze route naar een release point. Dan zullen we hier met het hele peloton op linie komen. Waarbij Bravo het meest noordelijk is en Charlie het meest zuidelijk. Gaan we over het doel heen tot aan de bosrand. Vuurbasisinrichting voor 3 die daar eroverheen kan gaan. Vervolgens klappen we om met de beveiliging naar buiten. Uiteindelijk zullen we hier weer opgehaald gaan worden om terug te gaan naar Doerian. Laatste actie. We zitten met het peloton echt in het zwaartepunt. Ja, al die andere pelotons is leuk, maar die zijn randvoorwaardelijk aan ons. Wij gaan hier de vijand de laatste slag toebrengen. Het gaat heet worden, het gaat chaotisch worden, dat kan ik je alvast beloven. Want het lijkt wel de allersimpelste manoeuvrevorm die er is in linie, maar ook daar heb je nog veel gecoördineerd. En als de kogels gaan vliegen, dan weet je zelf ook wel, dan wordt het chaos. Maar laat je leiden, goede onderofficieren, laat je goed aansturen. Ga daar voorwaarts. Het is ongeveer 2,5 uur rammen en dan zitten we weer in de kist terug. Air assault. Je merkt het wel aan je lichaam, je bent wat vermoeider, maar een paard dat de stal ruikt kan alles natuurlijk. En je ziet toch wel dat zodra je eenmaal in die heli zit, dan zit je adrenaline alweer hier. En dan hoop ik dat kills ook met bloeddoorlopen ogen naar buiten komen en een mes tussen de tanden om voorwaarts te gaan. Charlie, Sierra, Echo, hier Romeo. U moet de linie een stuk verbreden. Tussenafstanden vergroten. U moet een grotere frontbezetting hebben. Over. Mick, waar ben je? Goed, oké, blijven voorwaarts gaan. Neem een zicht over de oppervlakte, die kant op. Check. Okay. Wat heb ik gezien? En radiomateriaal. Danny. Nee, wij zijn met heel golf hier binnen, ja, anders zit ik op voorbeeld. Hoeveel man had je nou ook weer? 5. Oké. Ik wil dat jij deze weg hier, Ja. Lexus, dat je die blijft herbereden. Ja. En dat je een stukje voorwaarts gaat. Oké. Ja, het effect dat de cap wil bereiken, Ja. is dat er een 360 om het gebied heen komt. Tot hoe ver mag ik lopen? In ieder geval tot deze horizontaal. De horizontale lijn. Is Hoe goed. warm is het nou? 37 graden, zeg maar klokje, maar moet erbij. Jammer dat de groeptentokens uitgevlamd wordt.
Dat er gevlamd wordt. Dat de groep telkens uitgevlamd wordt. Ja, dat is een beetje jammer. Maar we krijgen ook steeds wel redelijk zwaartepunten in de opdracht. Waar een hoop lui zitten. Nou ook 8 lui. Wat we dachten van 4. Nou ja. De 8 man vijand. Ja, wat ik net hoorde wel. Wat zijn jullie aan het doen? Zijn we bandjes voor honden aan het maken. Lucie aftoppen. Al veel over. Ja. Dat betekent hoe kan dat? Meteen eerst contact aanhouden. Ja, Rico ging erop, maar daarna was hij weer uitgeschakeld. Dus ja, helaas. Buiten op de munitie. Check. En we hebben heel veel meegekregen. Heel veel. 800 Oh, smakelijk, Tim. Smakelijk. Alles klaar nu? Nee, nog lang niet, maar eerst even eten. Wat moet er nog gebeuren? Spullen moeten schoongemaakt worden, onderhouden. Jezelf natuurlijk. En de wapens, maar die hebben we net al gedaan. Dus je ligt nog niet in je bed zo meteen. Nee, denk ik niet, nee. Wordt er nog een klein biertje gedronken dan voordat je naar bed gaat? Zeker. Sowieso, ja. Gaat wel in hoor. Maak er maar meerdere van. En grotere. Ja, goed hè. Wie is dit dan? Zo klink ik ook morgenochtend. Dat ding klinkt een beetje als mijn stem nou. Bijna weer, jongen. Morgen. Morgen. Vandaag gaan we onder een heli hangen. Ga jij onder een heli hangen? Nee, ik ga niet onder een heli hangen, maar wij gaan riggen. Dat houdt in dat wij een voertuig of een andere lading, die gaan wij klaarmaken zodat die onder een heli kan hangen. Okay. Dat houdt riggen in. En voor mij specifiek word ik afgetoetst inderdaad op het aanhaken, zodat ik uiteindelijk rigger marshaller officieel ben. Waarna ik vervolgens andere cursussen kan gaan doen als zijnde groepscommandant. Ik heb er wel zin in. Gelukkig valt het weer mee vandaag. Dus ik denk dat het een mooie dag gaat worden. Oké, hey, welkom op de Flying P Ranch. Zoals jullie hier zien, dit is het huis van de eigenaar, met daarbij alle schuren. En deze hele strook tot en met vanaf daar waar de blauwe paaltjes die staan, tot en met daar helemaal, die open vlakte, dat is de Flying P Ranch. We knopen eigenlijk alles vast wat los kan gaan. Dit is voor. En dat doen wij op een manier die ons is geleerd. Met een spanknoop. Waarom is dat belangrijk dat alles vast zit? Nou,
Het gaat natuurlijk onder een heli en dat beweegt, er komt een beetje wind bij. Als dat losschiet, dan heeft dat gevaren voor de heli. Dus daarom is het belangrijk dat alles vast zit. En wij maken alles vast en uiteindelijk wordt het nog weer een keer gecontroleerd. En dan is het gereed om onder een heli gehangen te worden. Er zit elektriciteit op de andere haak van de heli. Dus met deze haak ontneem je de elektriciteit. Deploy Grizzly, how do you copy? Ben je nu officieel rigger marshal? Ja, want ik heb gerikt en ik heb gemarshald. Dus ik ben rigger marshalen. Ja, als het goed is wel. Goed zeg. Dankjewel. Hey, we hebben nu gewoon 2 uur lang kunnen slingen. Gewoon elke LP had zijn eigen LPT-team onder leiding van Tim en Stijn. En over het algemeen wat ik gewoon zie is gewoon een club die veilig wil werken, die gedreven is om het goed te doen. Dus daar ben ik heel erg tevreden over. Een paar dingetjes die we mee moeten nemen om de volgende keer nog even iets beter uit de bus te komen is, word niet te snel zenuwachtig onder die heli. Het is een groot ding, maar uiteindelijk gaat die heli gewoon, die blijft daar boven jou hoeveren. Die loopmaster let op jou, de LPC die let op jou achter in je rug en die zorgt er ook voor dat je veilig je werk kan doen. Dus word niet te snel schrikkerig op het moment dat bijvoorbeeld je static probe in de haak blijft haken. Of als je dus bijvoorbeeld niet in één keer raak slaat. Maakt allemaal niks uit. Blijf gewoon rustig je werk doen en dan komt het vanzelf goed. Wil je wat zeggen in de microfoon? Mag wel even. Doe dat. Nee. Nee, ik heb nu geen grapje. Ik hoorde net al geen grapje. Ik heb nu geen grapje op de man. Deur eruit. Ik hoorde gisteravond. Ik heb hier nog ik heb hier nog een galgenmaaltijd voor jullie. 2 keer. Ben je wakker? Leuk? Ja, leuk. Oké, goedemorgen. Voor nu bevelsuitgiften. Schrijven, schrijven, schrijven. Goed opletten. Als je vragen hebt, schrijf ze eventjes op. Daarna zijn voor het laatst. En dan krijg je vanzelf de gelegenheid te vragen. Ja? Fire away. We bereiden voor en voeren uit eenmaal reed op object Kopper. Ten einde om de vijand te neutraliseren en intel te verzamelen. En daarbij is uiteindelijk onze rol, waarbij we een vuurbasis gaan inrichten om de vijand te binden
En dat gaan we doen door middel van snel en agressief op te treden. Waar we dus uiteindelijk een situatie gaan creëren dat wij gebonden zijn met de vijand. En 1 en 2 manoeuvreruimte krijgt om de CP te ontmantelen. En informatie op het object veilig te stellen. Jij gaat er een opstelling betrekken. Waarbij je probeert de punt 50 zoveel mogelijk noord op lijn van het object te zetten. Zodat je effect in de diepte, maar ook richting zuidwest kan uitbrengen. Yes. Ja, we gaan een aerosolactie doen. Samen met de INF en wij van Delta Compie. En samen met de punt 50. En de infantry die gaat mee als voorste beveiliging. Zodat wij het stuk kunnen uitbrengen. En dan creëren we een vuurbasis voor peloton 2 en peloton 3. Okay. En die kunnen dan doormanoeuvreren naar het object. Dat is het doel. Heb je dat vaker gedaan zo op deze manier, zeg maar? Dit wordt voor mij de eerste met keer. de punt 50 zo in de kist en dan eruit? Ja, dit wordt voor mij de eerste keer, ja. Met de punt 50 opgebouwd in de Chinook. Dus ben benieuwd. Eindelijk een mooie actie voor jullie. Ja, de punt 50 komt nog voor, dus... Het zal wel jullie voor in de wieg zijn gelegd natuurlijk. Hey. Wat gaat de omgang duren, hè? Wij gaan het doel pakken. Binnen 60 minuten zijn we met de informatie weg en zijn we met z'n allen weer hier terug. Demonen! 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 Ja, het is nu vrijdag van de tweede week van het oefenen en vandaag gaan we een raid uitvoeren. Afgelopen dag zijn we allemaal in de planning geweest, de hele nacht doorgepland en de jongens zijn echt helemaal klaar voor. Het wordt echt een intensieve strijd met de vijand, er is genoeg vijand op het doel. Er zijn hele korte timings voor toch best wel een lastig doel. Maar dat betekent voor ons gewoon agressief, vol erop klappen, gecoördineerd en dan komen we er wel. Het zijn beste jongens. Ja, ja. Zeker. Dat zijn beste jongens, ja. Beste jongens voor beste jongens. Ben je er klaar voor? Altijd. Ik heb er zin in. Zin in ook, ja. Met een goed gevoeld weekend in hopelijk.
Ja, daar blijft u lopen. Ja, ga maar. Twee erop. Vliegen erop, vliegen erop. Oké, verder naar rechts, verder naar rechts. Verder naar rechts. Naar rechts. Zoek de gidsschip. Pupo zoeken! Zit de Pupo? Wij gaan gewoon achter hem zoeken, even kijken. Is dit een busje die broek? Nee. Wel wat snel aan. Gaan op die weg een paar laten. Nee, is die beter van achter, hè? Hé! De bouw zit daar. Ja, Roger. Links ervan. Roger. Niet aan het voertuig vuren, hè? Yes. Dat is goed. Pak. Pak. Ja, vuren. Vuren. Cashback over 0,8 minuten over. Wat doen we het nou door?